This is normally recording as well. Ja, oké. Hoe gaan we het eigenlijk noemen, de podcast? De stemmen van jongeren? De stem van de jongeren. Ah, de stem van de jongeren. Ja, we zijn nog aan het overwegen welke stem dat we gaan nemen voor deze podcast. Maar wat is de bedoeling van deze podcast, Bridget? Ik weet het eigenlijk niet. Wat is de bedoeling? Om meer jongere verhalen in te brengen in de wereld. Meer de stem van de jongeren tot de nadruk te brengen. Meer verhalen van, echte verhalen erin te brengen. Wat gaat er nu eigenlijk om in de jeugd? In de jeugd die soms wel wat problemen heeft. De jeugd die soms wel wat drempels hoeft te overbruggen. Hoeft door te komen. Die jeugd, wat merken we daarmee? En hoe gaat de jeugd daar tegenwoordig mee om? Oké. De jongeren van Antwerpen. De jongeren van vooral Antwerpen, ook voor jongeren van Studio Digitaal, die hier af en toe passeren, maar ook iedereen, ook jeugdwerkers, mensen die bezig zijn in de jeugdzorg, die wil ik ook heel graag interviewen en wil ik ook heel graag hier een keer zien passeren en praten tegen de micro, omdat die ook wel heel interessante verhalen vertellen over dingen dat zij zien, jongeren dat zij zien. Maar je hebt zelf al heel wat drempels overbrugd, hè? Ja. Bridget? Oké, ja. Dus, ja. Vertel een keer, waar is het allemaal begonnen? Nee, oké. Hoe oud was je? Waar was je? Wat was ik? Ik was 25 toen ik naar Nederland was Vertrokken? vertrokken. Ja. En ik was van de Filipijnen. Ik ben daar opgegroeid. En dan, ik was een au pair in Nederland voor 1 jaar. En dan... Wat houdt dat precies in? Een au pair? Een au pair, het is een exchange program. Dus ik moet voor 2 meisjes zorgen. Maar als je het niet weet, mag je gerust in het Engels onderbreken. Dat is niet erg. Dat is goed. Ik zal mijn best proberen in Nederlands te praten. Ik moet ook oefenen. Dus ik moet... So I have to take care of the girls or two children, and in exchange they provide the house. They give me a bit of allowance, and they also ask if I want to do a certain course. And I chose to learn a bit of Dutch that time. Some people wanted to learn how to swim. You can do that also with the au pair program. I also wanted to swim, but you can swim? I can't swim. Okay. I mean, I will float, but I don't know how to like. Isn't that you learn in the Philippines? I don't know. No, it's only fancy people. Okay. Who learn how to swim. But if you're like mid-class, low class, it's just you just live near the beach, but then you don't really learn how to do like the proper swimming techniques or so. Anyway, going back. So au pair program for a year, and then what did I do? I met people also. I didn't want to always meet with the people I know, with the Filipinos, with the girls that also do au pair, because you're already in another country, might as well learn other cultures and other just learn other cultures and really learn other cultures and meet people from the country. And I came here June 2020 because I met my husband before when I was in Netherlands, and then we decided that we want to stay together. So now I'm here. And he's from Belgium? He's from Belgium, yeah. En hoe heb je hem leren kennen? Via Reddit. Oké. En via welke subreddit? Dating Reddit er? Nee, het is gewoon friends. R for R. Redditor for Redditor. Ik heb een post gemaakt om gewoon... Ik wil andere mensen leren kennen en misschien een toertje doen. En hij heeft gezegd, ik ben van Antwerpen, maar het is ook niet ver van Nederland. Dus we kunnen elkaar ontmoeten. En dus hebben we elke
elke weekendje Elk weekend elkaar afgesproken. Oké. gesproken. En ja, dus... En waarom ben je in de eerste plaats naar Nederland gegaan? Ik heb al een van mijn collega's toen was ook een au pair. En ik was, dit is een legit agency. En waar werkte je toen? Scam. Misschien? Waar werkte je toen in de Filipijnen? HR. HR. Ja, in een online English tutorial for Japanese people. And I was in charge of hiring tutors. Okay. So, and also tiny bit of marketing, but mostly it's for the promotion of the company, because our company before was a startup, so not a lot of people know it. Ja, oké. Wat heb je gestudeerd om daarin terecht te komen? Communication. In de Philippines. Ja, in de Philippines. Communicatie. En dan ook zoiets met graphics dan, of niet? Of? Ja, een beetje van alles. Omdat je daar wel goed in bent? Een beetje, ja. Alleen omdat je zo wel goed kan werken zo met die graphic design en toestand, vraag ik me dat af. Ik weet ook zelf niet zo superveel van dit verhaal. Ik vind het ook leuker dat ik niet te veel weet, dat ik dat gewoon kan vragen. Maar je bent dan naar Nederland gekomen, dan naar Antwerpen verhuisd. Ja. Wanneer? Juni 2020. 2020. En dan... Wat gebeurde er toen? Wat heb je allemaal gedaan? Heb je toen gewerkt? Nee, ik heb me eerst echt gefocust op Nederlands studeren. Want ik wil echt werken. En ik wil niet... ik wil gewoon iets in een bureau werken. Of gewoon echt een marketingbureau, zoals dit. Werken en I find it really important to speak Dutch here if you want to work in the marketing. And it's not just you can apply for a big company and you can speak English, but then I really pick which companies I want to work for. And ja. En dus ik heb me echt gefocust op Nederlands studeren. En ja, het was midden van corona, dus niet echt veel dingen te doen. En wat nog? Ik heb eigenlijk voor 2 maanden gewerkt in een horeca voor een Vietnamese restaurant. Dus, en wat moest je dan doen in de keuken, in de bar? Of? Op de front, ja, op dienen. Vond je dat leuk? Ja, ik heb mensen leren kennen en ze zijn nu nog steeds mijn vrienden. En het is heel leuk. Ook. Welke stappen heb je zo ondernomen om zo Nederlands te proberen leren? En welke ben je nog altijd aan het ondernemen in dit proces? Ja, ik ben nog steeds Nederlands aan het studeren. Waar doe je dat dan, voor mensen die misschien Nederlands willen leren? Ik doe mijn Nederlands studeren via CVO, Centrum voor Volwassenen Onderwijs. Ja, CVO. Bij Encora, ik heb bij Encora alles gedaan. En ik zit ook in een organisatie, een kunstenorganisatie. En daar oefen ik Nederlands. Dus we gaan naar bijvoorbeeld musea's of... Welke organisatie is dat? Fameus. Fameus, ja. Ja, en ze hebben een project. Ik ben daar terechtgekomen door het project Stadscanvas. En we gaan naar de musea's of concerten of ook filmen zien zoals hier bij Studio Digitaal. Maar iets echt in de kunst. Ja. En dan ga je dat vooral in het Nederlands doen. En dan, ja. Dus gewoon met mensen babbelen. En vind je het moeilijk staan, zo'n Nederlands leren? Ja. Of vind je dat moeilijk staan? Het is echt een moeilijke taal. Ja? Ja, echt. Bijvoorbeeld,
Waarom is het schaap, maar de geit? Ah, ja. Dat zijn dingen waar ik niet op let, maar ja, inderdaad. Ja. Ja, zo, heb je dan niet zo mannelijke en vrouwelijke lidwoorden bij in het Filipijnen? Ja, maar... In het Frans heb je dat ook? Nee. La? Nee. Ah, nee. Echt, nee. Dat is gewoon iets anders. Ja, dat is waar. In het Frans heb je dat ook, hè? Dat is zo... Le chien, la chat. Ik spreek geen Frans. Dat is Chinees voor mij. Maar... dus je bent dan hier gekomen, vooral van Nederlands te leren. Je hebt even in de horeca gewerkt. Heb je dan nog iets gedaan voor werk? In die 3 jaar tot nu? Want... Even een kleine context. Bridget werkt nu voor Studio Digitaal, waarin dat zij helpt met workshops en allerhande wat er nog moet gebeuren aan Studio Digitaal. Zij helpt daarbij mee. Ze werkt hier sinds kort ook vast. En zij is hier ook... Wanneer ben je terechtgekomen in Studio Digitaal? Als jongere van Studio Digitaal nog? Ergens april. April 2022? Ja. Wat heb je gedaan tot die tijd allemaal? Ja, niks. Gewoon Nederlands studeren. Nederlands studeren en een beetje... En naar veel evenementjes gaan waarschijnlijk en cultuur, want plots kwam je hier ook. Hoe ben je hier terecht te komen? Door de Dual Digitaal Evenement. Ja, en wat was het daar? It was actually for alumni also. Mostly for alumni. And my husband saw the post on LinkedIn and he said like, oh, maybe this one is interesting for you. They will talk about marketing and you're interested in marketing. And I was like, I don't know people there and it will be weird because I'm not an alumni. But then he said like, but you can be a sympathisant. Sympathisant, yeah. Yeah. So I'm like, okay, I just book a ticket and I live close by. So I'm like, okay, what could go wrong? But I felt really like, okay, maybe it's not for me or something. Before the event, I was like doubting all the time. But then when I got there, people are so nice. They just, some girls started talking to me and asked like, oh, are you one of the students or blah, blah, blah. And I said, no, I'm just one of the sympathisant. I just want to also hear about the speakers. And it was actually a really nice event, really well organized event, quite big also, with a lot of speakers. I remember Carl from AG Consult. Yeah. Also Rafael and everyone else. And it was fun. And then I talked to ICO, one of the workers here, one of the juniors of here in Alto. And she told me about the Studio Digital traject. And then after that I talked to Kim, and then Kim did an intake with me. And then we talked further about what I want and what my plans are and what I've done so far. And I told her everything, like what I did before in the Philippines. I was in HR. I did a bit of communication, marketing. And now I want to do that here in Belgium. And now I'm here. Ja, en dit traject en Studio Digitaal, wat houden dat allemaal in voor jou? Hoe lang heb je dat gevolgd? Ik denk, the Studio Digitaal was, for the first 2 months, it was with Studio Digitaal. And then I had like the IBO traject. Ja, in IBO heb je zo'n stage, betaalde stage gekregen. Betaalde stage. Ja. En dan na de IBO ben ik nu een vaste medewerker. Ja. Sinds wanneer? Sinds december. Oh my god. December. Nog voor Kerstmis. Maar toch wel het traject. En is de reden dat je zo niet meer terug wilt naar de Filipijnen? Of ga je wel nog terug? Of? Ja, bezoeken, maar niet om daar te wonen. En waarom? Ik vind het gewoon hier leuker. En ik zie echt mezelf
niet in de Filipijnen te wonen. Leven, ja, waarom? Leven, wonen. Want het is Al een keer inleven hoe dat daar is in de Filipijnen en zo. Want... ja, ik heb daar heel veel vrienden. Yeah, of course, and my family is there. It's nice. Weather is nice. It's always 25 degrees. So it's always pretty nice. But I still feel like it's still stuck a bit, especially with people's mindset and the culture as well. And that's what I hate the most, I guess, with Philippines being so, what can I say? Not really religious. Oh, well, a bit religious, but also... What do they believe in the Philippines? Close-minded. It's really big. Roman Catholicism is really big in the Philippines, and there's a tiny bit of Islam. Okay. And a bit of Buddhist, I think, as well, but mostly Roman Catholicism. And in the Philippines, so, for example, divorce is not allowed. Okay, and it's also arranged marriages, or not really. Is it also in Philippines? No. It's not really common, but it still happens, I think. Okay. But only on some. Usually, in the Islam, like cultures, arranged marriage still happens. And yeah, I still feel like even though Philippines is trying to progress, it's still very on the close-minded like mindset, and I am not in for that. Yeah, I get it. That's the main reason? Like they're just close-minded and too into their belief, and yeah, that's probably the main reason. And also, weather. I actually like it here more than... You like it more in Belgium? Than Belgium, imagine that. No, wow. Okay, it's in the Philippines, it's only either sunny or rainy. There's nothing in between. Like it's... We are very good at that between zone. Yeah, Belgium is like, rainy, and then, there's sun. Oh, and then it's raining again. Oh, and then 5 minutes after, it's snowing. What? But yeah, I like the difference between the seasons, and I feel like it's... Yeah, I think here it's... sometimes it gets extreme, like if it's warm, it's really warm, and if it's cold, it's really cold. But that's what I feel like makes it even nicer, because there's differences. It's not just like, it's going to be warm, like the other days. Is dat de reden waarom je naar België bent gekomen? Of buiten dat iemand hebt leren kennen? Yeah, no. Nee, gewoon België is where you landed. Yeah, I just... When I got to Netherlands, I just said kind of like yes to everything. And I was, I'm already here. Like, what will I lose? So I just said, like, even if... So I haven't seen him before, like my husband before we met, and like we just messaged online, and like I was like, yeah, and people already said like, oh, what if it's a scam, or what if he's a serial killer or something, and I just said like, no, yeah, it's okay, okay. No, it's not okay, but we just end up like knowing people, like, yeah, it's strangers or friends you haven't met yet, I guess. Yeah. En ondertussen ben je ook getrouwd met die man. Ondertussen ben je ook getrouwd met die man, hè? Maar je zegt my husband. Of... Yeah, we got married, but then it was like a kind of like a fast decision, but it's mostly also mainly for documents. For me to stay here, because what's funny is if we want to stay together, we have to prove that we love each other, but you can't do that. Or like if you're in a relationship, you have to be in a relationship for 2
2 years minimum to get like the proper papers and all. Okay, but then, and you weren't together for 2 years? Yeah, we've only learned each other for like less than a year. But then we still wanted to really be together, and we're like, yeah, okay, fuck it. Can I curse? But yeah, we just said like, yeah, whatever. Let's just get married and let's just do it. Anyway, we're adults, and we just said, okay, whatever. And there was no celebration. There's no rings. Het was gewoon naar het stadhuis gaan, tekenen. Yeah, it was. So we had to... En plan je dan nog om dat nog binnenkort ooit te doen, echt een trouwfeest? Ja, I do want to. Over een paar jaar zo? Ja. Zo ceremonial dan? Not really. Gewoon een party? Gewoon party. Gewoon, ik wil mijn ouders hier. Ja, dat is mooi. Ja. Naar hier brengen dan? Naar hier brengen. Als wij een evenement of party, een trouwfeest gaan organiseren. Ja, dat is de eerste stap. Mooie vooruitzichten. Ben je nog dingen van plan nu dat je job hebt? Ben je plannen aan het maken? Gewoon huisje, tuintje. Huisje, tuintje, ja. Dat kan, ja. Ja. Woon je al alleen? Allee, heb je een appartementje dat voor jullie is? Of? Ja, we hebben nu... het is gewoon... we hebben een appartement. We Huren? Ja. huren een appartement. Maar nu hebben we onlangs... Nee. We zullen binnenkort verhuizen. Ah ja. We hebben een huis gekocht. Wow. Ja, vlakbij. Ja, nee. 30 minuten met de fiets. Het is niet meer 5 minuten te stappen. Maar het is ook schoon. Dus op weg naar de huisje, tuintje. En een hondje ook? Of, Een kat. Nee, hopelijk een kat. Een kat, oké. Nee, maar dat is een goede vooruitzicht hè, van het uitzoeken in de Filipijnen tot in België en nu een jobje. En ja. nu al plantjes maken om te settelen. Mooi, hè? Ja. Ik wil echt... Ja. In... Like, I really want to work in this kind of environment, I guess, where people are still very young, and also it's I don't just like do one thing. It's always you do so many things and different things. Ja, I get it. We gaan de podcast afsluiten met een paar vraagjes. Als je tegen de jongere versie van jezelf, voordat hij nog wist wat hij ging doen, dat hij heel verdwaald was. En je mocht 1 berichtje zeggen tegen die persoon. 1 zin of een paar zinnen, whatever. Van dit, wat zou dat dan zijn? Don't be afraid to start all over again. That's it. Ja? Ja. En tegen eender wie? Hoe bedoel je? 1 bericht, wat zou jij willen achterlaten in de wereld? Stel nu voor, je gaat hier straks naar buiten en cru gezegd, een busrijtje over, je hebt het eens gedaan. Maar welk bericht zou je... Dit was Bridget en dit vind ik belangrijkst om te delen met de wereld. Just really try. Trying is the first step, I think, on everything, doing anything. Just don't be too focused on yourself. Focused on like your anxieties, on how you feel like the world is always against you. It's not. Just do things. Oké. Beste advies dat iemand ooit gegeven heeft tegen jou? It's from my favorite YouTuber. I already said it also. Strangers are friends you haven't met yet. So believe in other people also. Het slechtste advies dat je ooit gehad hebt? Just one more drink. It's okay. Oké, dan gaan we het hierbij afronden. Dank je wel. Dat is tof. Dankjewel. Ik zou zeggen tot later, maar het is tot later mijn werk.